mensen, tof dat jullie kijken naar weer een nieuwe video op dit kanaal. Het is vandaag aflevering 119 van de minigames. En wat gaan we vandaag doen? Ik ga het anders aanpakken. Ik ga vandaag niet de daily challenge doen. Maar ik ben, omdat er de afgelopen tijd best wel wat nieuwe games zijn. Oh, dat is verkeerde. Kijk. We hadden al Hourglass. Dat heb ik volgens mij al een keer laten zien. Ja, dat heb ik al een keer laten zien. Maar nu hebben we ook Egg Wars. En ik heb zelf het één keer gespeeld, maar ik begreep er helemaal niks van. Of een paar keer, volgens mij één of twee keer. Dus ik ga het gewoon joinen en ik ben heel erg benieuwd of jullie het wel begrijpen. Misschien zeggen jullie straks achteraf, hoor ik wel van, ah, weet je, wij begrepen alles van. En je rolt niet meer van stom, maar ik begrijp er echt geen ene kloot van. Mijn chunks staan op 16, dat is helemaal niet goed voor opnames. Niet dat mijn computer het niet trekt, maar je krijgt gewoon veel omdat er nog wel eens onder heftige stukjes in de video, dat er dikke fight is en dat shit. En oh, wat moet ik kiezen? Moet ik iets kiezen? Oh. Ik weet niet precies wat ik moet doen, dus mijn excuus als ik het heel erg fout doe nu. Maar ik begrijp er verder niet zo heel veel van. Ah! Oh shit, mijn FPS, what the fuck? Nee! Ik had hem kunnen killen! Nee! Hey, diamonds. Wat? Hier komen wel diamonds? Hier liggen gewoon best wel veel diamonds, wat? Hier liggen ook diamonds. Oh, tof. Oh, ik heb 10 diamonds. Dan kunnen we dat ding van mij van ons upgraden. Oké, snel terug. Oh, nee. Oh, shit. Oh, kut. Help. Waar is die gast? Hij moet me helpen. Waarom helpt hij me niet? Ik sta hier met 10 diamonds, gast. God, wat duurt dat lang voordat ik dat had getypt, zeg. Zo. Nou. Op de brug. Oh, hij komt me helpen, toch? Kom je me helpen, alsjeblieft? Help me alsjeblieft, gast. Hij gaat me helpen, tof. Kijk. Wat een teamwork. Kijk. Zo hoort het. Ga ik dood. Dat is ook niet handig. En zo, nu kunnen we gewoon in één keer doorrennen. In de hoop dat we iets kunnen slopen. Maar ik heb alleen geen pickaxe meer. Oh, dat doen hun. Ah. Oké. Leuk om te weten. Prima. Ik zag een pijl. Shit, waarom gaat dit zo slow? Oh nee, godverdomme. Oh, dat is echt moeilijk. Ik zweer jullie, dit is best wel moeilijk ook met opnames. Het is best wel moeilijk. Ik had niet verwacht dat dit echt heel moeilijk zou zijn. Maar het is het dus duidelijk wel. Hierboven ligt waarschijnlijk echt ziek veel. Maar ik denk dat er ook een begrenzing op zit dat er maar zo en zoveel kan liggen. Tenminste, anders gaat het echt ziek lijken als mensen het niet oppakken. Hoppa. En hop, we rennen gewoon even overal langs. En... We moeten dit sneller aanpakken. Hoppa. Kijk. Snel.
Kort maar krachtig, Rodney. Zo doe je dat. Dit is toch vrij vlot gedaan, hè? Heb ik er even vrij vlot erbij gepakt. Oh, kut. Oh, shit, ik ben een keer gepakt. Had ik dan maar een pickaxe meegenomen. Waarom dacht ik net dat dit een goed idee zou zijn? Hoe kwam ik op het idee dat dit een goed idee zou zijn? Wie heeft dit bedacht? Ik. Waar is dat dan? Oh, kap. Wat slecht. We lopen dus. Lopen wel even langs alle diamonds. Ik denk wel dat wij niet de enige zijn die het alles gevoel gemerkt hebben. Maar dat is... Dan is het ook wel logisch dat mensen het niet zouden doen. Of juist wel. Maar ja. Ik koop gewoon een kistje erbij. Dan hebben we in ieder geval een large chest. Dat is wel handig, denk ik. Maar hij doet echt helemaal... Hij doet dus echt gewoon 0,0. En dat vind ik echt vervelend. Ik kan best wel zeggen dat ik me niet snel zou irriteren. Dat is echt wel het geval. Maar dit irriteert me best wel eigenlijk. Ja, dit irriteert me best wel. Oké. En hebben we hier nog ruimte voor wat zwaarden. En dan koop ik wel gewoon meteen die goede zwaarden, weet je. Kijk, deze, dat ik er maar een hele stack maar twee kan kopen. Oh ja, ligt hier meteen weer ongeveer zo'n beetje een hele stack. Dus volgens mij kan je dat gewoon zo'n beetje blijven kopen. Maar dat maakt niet uit. Hoppa, kijk, nu hebben we er drie. Oh shit, geef het aan mij. Hey! Wie schoot mij? Dat deed best wel veel damage en ik schrok er best wel van. Dat zijn een paar dingen die ik dus totaal niet leuk vind. Hallo jongens, ga weg. Nee! Oh fuck, oh shit. Oh, dit gaat fout. Ga weg. Nee! Dit gaat zo fout. Oh shit. Ga weg! Oh fuck! Oké, ik ben nu dus dood. Oké. Dit krijg je dus als je niet eentje speelt tegen een team van twee. Of volgens mij waren ze, ja, ze waren met vier, maar er waren maar twee hier. In ieder geval, dit is een langere aflevering waarschijnlijk, omdat ik dus echt alles erin op laat zitten. Jullie zien dus hoe het werkt. En waarom zijn het allemaal van die exclusieve eindjes en dat is gewoon, waarom is dat zo super groot? Is dat een soort van betekenis van wij zijn sterk en jullie zijn niks? Dankjewel. In ieder geval, hoop dat jullie van deze video genoten hebben. Doe alvast even een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en te reageren. En ja, dan hoop ik dat jullie dus van deze video genoten hebben. En nu weten jullie ook wat Egg Wars inhoudt, want ik begreep het zelf niet. Maar nu is het in ieder geval wel duidelijk. Ik vind het wel een grappige game. Maar ik denk niet, als ze staan hier gewoon serieus gewoon een beetje te campen. Omdat ze... Ze staan hier mijn duimpjes te jatten. Omdat wij het vol gemaxt hebben. Oh, dat voelt zo slecht. In ieder geval, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Laters en doei.